Para Cristo. Test Jezus. Stai pur babo mes caminda. Stop je eigen weg te wandelen. Preparabo mes. Maak jezelf gereed. Quebo lampi. Pak je lamp E para lá. en sta klaar Para servir Deus. om God te dienen. Para sobre é coisa que nota over die doen een show. Want dit is niet een show E geven. nota bij over die com bombo po canta ni toca. Het maakt niet uit dat je goed kan zingen of spelen. Ni com bombo po predicar. En hoe goed je kan prediken. Para lá. Sta gereed. Para lá. Om gereed te Tem zijn. costa niet cambia. Heel veel dingen moeten veranderen. Dinge tempo In die tijden, e casnang die huizen tabata outro. waren anders. Para sobre lesa, Want u leest ku e maestro tabai, dat de leraar gaat, fiesta, die casamento, naar de bruiloftfeest gaat. en dan komt hij terug. Het En is hij niet verwacht dat de dienstknechten klaarstaan. Begrijpen jullie? Om open te maken wanneer hij komt. Waarom moeten jullie openmaken? Ik heb de sleutel toch? Nee, in die tijd waren de deuren anders. Ze werden van binnen in dichtgemaakt. Dat staat op een balkje palen sinegi bram. En dan zetten ze een balk klaar. Pading. Van binnenkant. Dan moet een balkje palu. Dan zetten ze een houten balk. Orobo je bijvoorbeeld podrenta. Als je van buiten komt, dan kan je niet naar binnen gaan. Daarom PC zegt hij Etabisa. Dat de mensen binnen open moeten maken voor hem. Die de eigenaar van het huis is. Nog iets anders. Waarom kan hij niet gewoon zeggen, ik kom om 12 uur? Pasela bij een fiesta. Omdat hij naar een feest is gegaan. En een fiesta, en die feest, die casamento, van de huwelijk, dingen tempo in die tijden. Ayer nos explica was uitgebreid. Gisteren hebben we uitgebreid uitgelegd. Dat duurde 7 dia. Die duurde 7 dagen. Dat was een bon fiesta, Shona. Dat was een goede feest, mensen. Het is niet dit wat jullie doen. 7 dagen feesten. 7 dia largo. 7 dagen lang. No, wat bij casamento walkie. Niet dat je nu naar de huwelijk gaat. Je krijgt zo'n kleine No. Nee. Dat was serieus, het was een serieuze zaak. Comida, kost die baby. Drinken. Na abundancia. In overvloed. Pas op 7 dia. Want voor 7 dagen. Dan wordt het celebraat. Dat wordt het gevierd. De knechten die thuis zijn, die weten niet of hij de 6e dag terugkomt, de 5e dag, de 2e dag, of de 7e dag. En ook niet hoe laat hij terugkomt. Ze hadden geen telefoon, geen e-mail. We hebben alles. En toch staan we niet klaar. Of niet? Of no? Baan in ons Bijbel. Laten we in de Bijbel gaan. Denk, de Mateo capítulo 2, versículo 54. De Lucas, sorry. Hetzelfde hoofdstuk. Lucas, hoofdstuk 12, vers 54. Hoofdstuk 12, vers 54. Kijk wat er staat geschreven. En hij zei ook tegen de menigte, wanneer u een wolk ziet opkomen vanuit het westen, zegt u meteen, er komt regen. Wij moeten niet naar de wolken kijken, we hebben een smartphone. En we kunnen elke dag zien wat er gaat gebeuren. En zo gebeurt het. En als er een zuidenwind waait, zegt u, er komt hitte. En het gebeurt, huichelaars. De aanblik van de aarde en van de hemel weet u te duiden. Hoe kan het dan dat u deze tijd niet weet te duiden? Amen. Jullie kunnen naar de hemelen zien. Het het is donker.
het gaat regenen. E assim não sucede. En zo gebeurt het. Nós também wak bisa sola sali. De zon komt op. Tem viento ta supla. Er is een wind. Tal e tal cos. Dit. E assim não sucede. En zo gebeurt het. Com anto, Hoe dan bono po mira e tempo aqui. kunnen jullie deze tijd? Maar mostrava we toch? Ik heb je dat laten zien. Bostante mira constant que ta sucede. Zien jullie die dingen die gebeuren? Assim não ta sucede. Zo gebeuren ze. Ita ora. En het is de tijd. Se a awa ta bing. Ook al komt het regen. Of ta beta hopi caliente. Of het wordt heel warm. Pero wakke tempo. Maar kijk naar de tijden. Pues, e doni casa ta bing cas. Dus de huiseigenaar komt thuis. Nu não sabe que hora ta bing. Niemand weet wanneer hij komt. Pero eta bisa. Maar hij zegt, Bendiciona ta e esclavo e. gezegend is die slaaf. Vers 37. Bendicionate esclavo e ora que e chão lo hanheta vigila ora que bing. Amen. Gezegend is die slaaf. Zalig is die slaaf. Dat als de eigenaar terugkomt, dat hij hem of haar Waken. zo vindt, Amen. aan het waken vindt. Amen. Dan staan wij back naar ons lampie. We gaan terug naar onze lamp. Wat in lampie. Je hebt je lamp. Pero kijk de papi die heeft van haar. Wat spreekt hij over de gordel? Het tempo e, In die tijden, pabo sirbi, om te dienen, pabo bij guerra, om te gaan strijden, pabo bij eshimis asinaki. kan je niet met die jurk zo gaan. Pero tengo así algo com ele. Je moet er iets mee doen. Dus wat eu cambia algo, Je moet iets veranderen pabo funcionar. om te functioneren. Você vai compreender? Begrijpen jullie Que dit? é uma queda com ele largo. Je kan het niet lang houden. Wat tenho hasi algo com ele. Je moet iets ermee doen. Então hoor me po. En nu kan ik strekken A en me po se bukken. cos como tenho quase. Nu kan ik die dingen doen die ik moet A doen. me po bij guerra. Nu kan ik ten strijde gaan. Pensei eta bisa. Daarom zegt hij, Bohep faha. je heup omgord. Pastor se bonota tem bohep faha. Want als je je heup niet gegordeld hebt, Bono po toma e forma de servidor. dan kan je niet een dienstknecht zijn. Bono porta klaar. Je kan er niet klaar voor zijn. Sa compreender? Begrijpen jullie dit? Bohep faha. Je heup omgord. Então me po correr. En nu kan ik rennen. Me po buk. Ik kan bukken. Me po lanta. Ik kan Me po opstaan. move. Ik kan Nu bewegen. kan ik in actie komen. Amen. Esse Deus está avisando nos. Dat zegt God aan ons. Cambia o style. Verander je systeem. Esse Deus está avisando bo. Dat zegt God aan ons. Ba mira, esse sistema de panha cambia. Heb je gezien dat de manier van de kleding is E modelo veranderd? cambia, ba mira. Die model is veranderd. Nós temos cambia nos model. We moeten onze model Cambia veranderen. nos model de biba. Onze voorbeeld van leven. Nos model de pensa. Onze manier van denken. Cambia nos model de papia. Onze manier van Cambia spreken. nos model de bin iglesia. Onze manier om naar de kerk te komen. Cambia o style. Verander je beeld. Cambia a maneira. Verander je manier. Nos te papia mais op ik ga niet heel veel dingen vertellen. Maar ik wou dat je dit zag. Assim que não estava antes. Zo deden ze vroeger. Para você trapa, Senhor. Om voor de Heer te Para werken. você servir, Senhor. Om de Heer te dienen. Você tem cambia a maneira de vestir. Je moet je manier van kleding Cambia o model. aanpassen. Je manier veranderen. Pensa o rato de becoi. Denk erover na. Pensa que o ame te cambia. Denk, wat moet ik veranderen? Mas aqui tá fácil. Wat is makkelijk? A mim pensa que com minha vizinha te cambia. Om te denken wat mijn naaste moet veranderen. É, guys, fica bem. Ja, Die haren. então esse bicho cabo também sei que En luister, na de broeder. dienst zeg je, De Heer heeft tot mij gesproken. Dios avisa a mí. En hij heeft mij En de la iets avisa over a mí. jou verteld. Algo divo. Je haren. Boca bijna. Deus não está agradar. Ben je te agradar, Deus? Ik heb bijna nog een netje van Dios. Weet je, dat doen we heel erg vaak in de kerk. Amen. Esse não está se roupe bem. Het is alsof God niet tegen die persoon zelf kan praten. Da maneira Deus mesmo não papape que En dan heeft God jou nodig. Anda Deus tem serie abope. Espírito Santo bisa. De Heilige Geest zegt, Tenta convencer de picar. hij overtuigt van E de zonde juicio. en gerechtigheid. Lucas capítulo 12. Eu vou em mensagem também começar. Nu begint de boodschap. Pero a mente dat Jesus base
Vandaag is het een Para nos basis. compreender, zodat we kunnen begrijpen. Want deze hele maand gaan we door met wees voorbereid. Of maak u gereed. Amen. El primer punto. De eerste punt. Met uw lendenen omgord. Bij de Mateo 20, versículo 28. Matthäus hoofdstuk 20, vers 28. Amen. Wat betekent het om uw lendenen omgord te hebben? Om uw babisti bofaha, marabofaha, om uw riem vast te hebben aan uw heup. Matthäus 20, vers 28. Daar staat geschreven. Miskos e judi hende no bimpa wordo sirbi, maar pa sirbi e pa dona subida como prijs die rescate pa hopi. Zoals de mensenzoon niet gekomen is om gediend te worden, maar om te dienen en zijn leven te geven als losgeld voor velen. Dus waarom is hij gekomen? Waarvoor is hij gekomen? Waarvoor is hij gekomen? Om te dienen. Amen. En waarvoor zijn wij hier? Om te dienen. Om te dienen. Dus nós também papa de servimento também. We gaan ook spreken over dienen. Ora nós papa de preparar. Als we voorbereid moeten zijn, Nós papa de servir. dan spreken we over dienen. En ik zeg dit alvast. Sommige mensen zeggen ik dien God. Alguém da bisa mita sirvi Dios, Maar ze dienen hun naaste niet. pero na nota sirvi nang rumanang. Ik dien God Mita sirvi Dios, door mijn naaste te dienen. ora mi sirvi mi rumang. Begrijpen jullie dat? Begrijp? Pero nós também papa de We gaan erover spreken. Als ons model de pensa de servimento, Want onze model van dienen também tem o cambia. moet ook veranderen. É também cambia. Het gaat veranderen. Isso é também cambia. Het gaat veranderen. 1 Petrus 3 vers 15. Kita bisa? Wat zegt hij daar? 1 Petrus 3 vers 15. Daar staat geschreven. Kita bisa tem 1 Pedro 3, 5. Então, guarda tranquilo. A nós te disputa base. Vandaag zetten we de basis. Diz para bo, a coisa pode eu compreender. Eén ding moet je vandaag begrijpen. Mi vestido cambia. Mi model te cambia. Mijn model moet veranderen. Se você compreender que o model te cambia, Als je begrijpt dat je model moet veranderen, ribe sei nós também bouw op. daarop zullen we opbouwen. Mas o que que o hope tempo nós assim? Wat deden we heel vaak? Nós te bouw op, We gaan opbouwen riba cos quebrar. op stukken, Fundeixe malo. op een slechte fundering. Então botin 20 anos convertir, En je bent 20 jaar bekeerd, ora botin 20 anos te construir riba fundeixe quebrar. maar je bent 20 jaar bezig op te bouwen op een misvormde fundament. Tu cos que vou trabalhar riba, Alles wat je naar boven tá bouwt, sala esquerda em muralha. er komen scheuren in. Ah, In de nós muur. também bisa, nós também cambia modelo. Vandaag zouden we zeggen, we gaan de model Para nós bouw veranderen. op riba algo forte. Om op te bouwen op krachtige dingen. Vers 15 zegt, mas santificar Cristo como Senhor de vosso coração. E seja sempre disposto para dar uma contesta na cada que pede vosso para dar uma conta de esperança que tem em vosso. Sin embargo, com suavidade e reverência. Dat heb ik net verteld, toch? Als je het antwoord geeft, doe het zachtmoedig en met respect. Dat voor soort mensen zijn we. Want de geest van God is in ons. Amen. Amen. Maar we moeten altijd klaar zijn. Zeg, ik moet klaar zijn. Ik moet klaar zijn. Om een antwoord te geven aan ieder die dat van mij vraagt. Pa contestar tudo ene ku puntrami. Over die buffet. Over je geloof. We missen te klappen bij Je contestar. moet er klaar voor zijn om te antwoorden. Amen. Nós estamos no seguinte punto. We gaan de volgende punt. Kubo lampi sendi. Je lamp. Mi lampi te Branden. brand ainda. Wat akkoord, het dias bier ging dan? Weet je nog die 10 maagden? Wat akkoord dan? Weet u nog van die? 5 taba te Sabina te Bisa. 5 waren wijzen 5 taba te Bobo. en 5 dwazen. Kita ba te foutje Bobo dan? Wat was de fout van de dwazen? Dan zeta kaba. Hun olie was opgeraakt. Pas als sigumba te guarda. Want terwijl je wacht,
per fiesta. voor het feest. Was de historia en nanta para wara per fiesta. Want in hun verhaal wachten ze op die feest. Ante candela paga. En de vuur was op. Anto nabe pidi e otro cinco nang En ze padan gingen zeta. die anderen vragen voor olie. Anto nabi sana no. En die zeiden nee, Impo dunabo. ik kan je dat niet Sino geven. de kita ni pami, En dan heb ik niet voor mezelf, ni pa bosnang. laat staan voor jullie. Kemendi. En ota ilustra, tiende pensa, maar die kona se koita, koi malende toch? Sommigen zeggen, waarom hebben ze dat gedaan? Ze zijn slechterikken. In Filippenzen dan 2. In Filippenzen 2, Sigumita versículo 2. Ono me se kwe. Eta bisa trari bo bo salvação. zorg voor jouw redding. Ku temor, Met de vrezen vrezen van des de Heren. ja en ku temblamento. En met beving. Jij moet dat doen. Amen. Je kan niet op mijn worship, op mijn gebed, op mijn studie, je kan je niet je kan geen parasiet zijn. Dat wil ik zeggen. Je kan geen parasiet zijn. Quem está nos fuente? Wie is Onze bron. onze bron? Jezus is onze bron. God is onze bron. Ik kan jouw bron niet zijn, toch? Maar genoeg mensen. Die zijn helemaal. Opihende. Hoe zeg je dat? Depending. Dat depende. Afhankelijk. Nanta depende. Van de broeder of zuster. Die na Romanen. Of de voorganger. Of pastor. Op hun gebed. Ribanang Op hun orasyon. geloof. Ribanang fe. Tuko ba ko rebelde rumang Alles tali ko pa sa je, kumi. broer, dit is met mij gebeurd. Hasi orasyon pa mi. Neem me in gebed. Rumang kachomor demi. Broeder, Hasi God orasyon heeft pa mij mi. gebeten. Rumang kio Bid kiko. voor mij, dit en dat. Hasi orasyon pa mi. Bid voor mij. Awo rumang alubde bisabu. Broeder of zuster zuster is is- vergeten te De zeggen. broeder is vergeten te zeggen dat de broeder ook gebed nodig heeft. Aleluia, die bisa Want kita met die steeds als je hem belt is die gesprek zo kort. Dus hij wil zeggen van ik heb ook gebed nodig, maar je doet de telefoon dicht. En de broeder die wou zeggen, dit wou die zeggen. Voor jullie die de kans niet hebben gekregen om te horen wat hij wou zeggen. Hij wou zeggen, ik heb een probleem met roddelen. Bid voor mij. Awo acontece do redo turbo kostnang. Nu heb je alles verteld aan de Heilige Geest. Esse do redo ba conta turbo kostnang. De roddelaar heb je alles verteld. Paso entende que também tem problema. Want je hebt niet gehoord dat hij ook een probleem Su heeft. problema tá que posera su boca. Zijn probleem is dat hij zijn mond niet kan ophouden. Tu coco ba conte? Alles wat je hem vertelt, Ela vai conta nang. die vertelt een ander. Lugar bote tem oração. In plaats van dat je naar É gebed cabira komt, redução. dan is het een roddel geworden. Laganos stens riba Dios. Laten we op God vertrouwen. Cast your burdens onto Jesus. Zet je lasten For op he Jezus, cares for you. want hij zorgt voor u. Dat staat geschreven, toch? Tira turbo carga nang riba king Jesus. Wentel je zorgen op Jezus. Tá sorupabo. Hij zal voor je zorgen. Stop die containde bodolonang. Stop om te vertellen je pijnen aan Stop die mensen. containde bo frustração. Je frustraties van mensen te Stop die vertellen. conte bo redunang. En je roddels te vertellen. Bisa Dios, mi que ting hora kubo tur dia. Zeg God, ik wil een uur met u Pa mi elke dag. contabu tur mi Om je dolonang. alles te vertellen, mijn pijnen. Tur mi frustração. Al mijn frustraties. Anto wa con Dios tabe cambiabo. En kijk hoe God je gaat Wa con veranderen. Dios tabe si algo pabo. Kijk hoe God iets voor jou gaat Turba doen. Cristo. Test Turba Jezus. Cristo. Test Jezus. Stai purba bo mes caminda. Stop je eigen weg te wandelen. E seguinte coisa. De volgende ding. El lampi. De lamp. Salmo 119. Psalm 119. Nós tur sabe, versículo We kennen 5. het allemaal, 105. Quer bisa? Wat zegt hij daar? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Bo palabra.
Uw woord Un lampi pa mi is een pia. lamp voor mijn voeten Un luz pa mi cammino. en een licht op mijn pad. Cuida mo Bible, cuida. Marquele. Salmo 9. Psalm 119. Salmo 9. Psalm 119. E nós também será depois disso. En we gaan afsluiten na deze. Tem jovem aqui dentro? Zijn er jongeren hier binnen? Landa para. Ga erbij opstaan. Turende, nós também ler junto, não Turende? Iedereen, we gaan het samen lezen. 1, 2, 1, 3. 2, 3. Com não, sorry, boa palavra. Boa palavra tá Uw woord is een lamp. Visão bem mais. 1, 2, 3. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Visão bem mais. Zeg het nog eens. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Que men kiko nos die mester orebisa Wat pa mo hebben we lampi nodig? Wat hebben we nodig? Als de Bijbel zegt dat je lampen aan moeten zijn, wat heb je nodig dan? Su palabra. Zijn woord. En te hobenang. En jongeren, Dan lezen we in laten we versículo lezen de vers 9. 9 Die mesmo salmo. van diezelfde psalm. É mesmo salmo. Diezelfde psalm. O dine acaba? Si vos Hebt u dat al? 1, 2, 3. Lese. Hoe kan wie jong is zuiver leven? Door zich te houden aan uw woord. Vers 10, 1, 2, 3. Met heel mijn hart heb ik u gezocht. Laat mij niet afdwalen van uw geboden. Vers 11, 1, 2, 3. Uw belofte heb ik in mijn hart geborgen. Zo zal ik niet tegen u zondigen. Dus, com nos tahasi que da sin peca contra de Dios, Hoe kunnen we niet zondigen tegen God? su palabra. Door zijn woord. Pensei em versículo 35 tabisa. Daarom in vers 35 zegt Bo lampinang sendi. uw lampen moeten branden. Bo heb faha. Uw lendenen omgord. Papo kana. Om te wandelen. Papo sirvi. Om te dienen. Papo traha. Om te werken. Dios no llama nos para nos cinta de God heeft iglesia. ons niet geroepen om te zitten in de gemeente. Dios no está claro con nos. God is niet klaar met ons. Cabe la cabe Hij começar. is pas begonnen. Dat die mais shopping com os meus En er zijn zoveel dingen die je voor hem kan Pero doen. botiu começar. Maar je moet beginnen Toma bo lampi. met uw lamp. Mara bo heb. En uw lendenen omgorden. Preparar para bo servir.